Zoals vermeld in een van de eerdere video's werd JavaScript origineel ontwikkeld door Netscape rond het jaar 1995 om webpagina's dynamischer te maken. Nu, Netscape had er toen voor gekozen om JavaScript te ontwikkelen als een eventgedreven programmeertaal waarbij je via JavaScript kan gaan luisteren naar bepaalde events die binnen een browser kunnen optreden. Dus bijvoorbeeld een event kan bijvoorbeeld zijn het aanklikken van een bepaalde knop, het scrollen in de browser, het ingeladen zijn van een webpagina of een actie uitvoeren na een bepaalde timeout enzovoort. Nu, bij het optreden van dergelijke events kunnen bepaalde event handlers opgeroepen worden en in die handlers kunnen bepaalde acties dan uitgevoerd worden. Bijvoorbeeld het opvragen van de huidige DOM-structuur of zelfs het aanpassen van deze structuur. Nu, hier achter mij kan je een heel simpel voorbeeldje zien van zo'n stukje JavaScript waarbij we aan de hand van de DOM zullen opvragen wat het eerste voorkomen is van een button tag. En we zullen deze eerste button die we vinden, zullen we hieraan een event handler gaan hangen. Meer specifiek een handler die opgeroepen wordt bij het aanklikken van die button. En wat we hier dan gaan doen, is een kleine log statement gaan printen in de console van de browser. Nu, nadat Netscape JavaScript had ontwikkeld, kort daarna hebben ze dan ook besloten om JavaScript te gaan standaardiseren als ECMAScript. En meer specifiek als ECMA 2.6.2. Nu, ECMAScript is eigenlijk niet echt een taal, het is meer een blueprint voor verschillende talen. Dus ECMAScript is een standaard die bijvoorbeeld ook gebruikt wordt om JScript te beschrijven, dus het dialect van Microsoft in de tijd, maar ook ActionScript bijvoorbeeld. Dus JavaScript is een taal die voldoet aan de ECMAScript-standaard, maar JavaScript bevat ook nog andere dingen naast de dingen die ECMAScript beschrijft, zoals bijvoorbeeld de algemene web-API's, zoals de toegang tot de Document Object Model of de CSS Object Model of zelfs de Fetch API. Dat zijn allemaal dingen die specifiek zijn in JavaScript, maar niet in ECMAScript beschreven staan. JavaScript is nergens eigenlijk echt formeel beschreven. Het is eigenlijk enkel ECMAScript die een formele standaard is. En JavaScript is ECMAScript plus een aantal API's. Nu, nog een kleine kanttekening die ik hier wil maken, is het feit dat ECMA origineel stond voor European Computer Manufacturers Association, wat eigenlijk een non-profit organisatie was en nog steeds is. Maar rond het jaar 1994 hebben ze beslist om die benaming te laten vallen en eigenlijk gewoon de naam ECMA te gebruiken, zonder verdere betekenis. Nu, binnen ECMA heb je verschillende comité's die werken aan verschillende dingen, waaronder TC39 die werkt aan ECMAScript. Dus wat TC39 probeert te doen, is om elk jaar een nieuwe versie uit te brengen van de ECMAScript standaard, waarbij ze de jaarlijkse versies de namen geven zoals ES2023, ES2022 enzovoort. Waarbij ES Next telkens verwijst naar de volgende versie die nog steeds in de maak is. Nu, om historische redenen is het ook relevant om te vermelden dat tot het jaar 2015 deze versienamen telkens starten met ES, maar dan een major version in de naam hadden. Bijvoorbeeld in het jaar 2015 werd ES6 uitgebracht, maar eigenlijk in de nieuwe benaming, in de nieuwe conventie van de benaming, moet het eigenlijk ES2015. Dus het kan zijn dat als je oudere bronnen bekijkt rond ECMAScript, dat je soms ook dingen als ES6 en ES5 nog terug ziet komen, maar weet dat het eigenlijk de oudere benamingen zijn voor deze versies.
Nu, het laatste iets wat ik nog wil vermelden bij TC39 is het feit dat bij het maken van zo'n nieuwe ECMAScript-versie dat er telkens verschillende voorstellen zijn van nieuwe functionaliteiten of veranderingen die aan de taal kunnen toegevoegd worden. En elk van die voorstellen gaat altijd door een vijf-stappenproces. Waarbij die vijf stappen eigenlijk de maturiteit aanduidt van dit voorstel. En het is typisch rond stap 4 en 5 dat de meeste grote JavaScript engines beslissen om die voorstellen te implementeren, om dan uiteindelijk in de praktijk te gaan testen. En het is dan in de laatste stap dat iedereen verwacht wordt, of alle JavaScript engines verwacht worden om deze functionaliteiten effectief volledig finaal geïmplementeerd te hebben.